he entered a world where fantasy is real, where he could be anything he wanted. Wat waar? Wat ik wil hebben. Welkom in de Moulin Rouge! Hey, hey, hey! Hey, zuster, kom, zuster, ziel, zuster, viel, zuster. Hey, zuster, kom, zuster, ziel, zuster. Moulin Rouge is en een sterrenkast in de film en de hele trucendoos, qua film, wordt erin zet. En nou zit maar een bouwd decor en het moet al je toneelmatig gebeuren. Ik had het filmscript pakt, het Engelse filmscript, en die heb ik vertaald en gelijk bewerken naar een toneelscript. Want inderdaad, in een film kerst nooit het spektakel of het inzoomen van wat een film kent, maar de camera kerst nooit opnieuw krijgen. Maar doe kerst wel focus, ja, doe kerst wel sturen. Dus en sfeer vertalen en de bepaalde scènes eruit tillen of juist net. Dus daarin had ik het wel zacht om zo dicht mogelijk wel bij de film te blijven. Het verhaal gaat over Christian, een jonge schrouwer uit Londen. Die komt naar Parijs om zijn lok op te zieken. Ontmoet het er fjouwer Bohemians. Overachtend, vrij, skien, leefde. En die bezieken een show te verkepen om de Moulin Rouge. Ze vinden een manier om hem als Engelse schrouwer naar binnen te loodsen en het verhaal eigenlijk via Louise, de ster van de Moulin Rouge, te verkepen. En dan blijkt dus dat de hartog, de investeerder, het alleenig jocht, de persoonlijke aandacht van Louise Habel. Maar Christian en Louise worden vereeld op elkaar en daar begint eigenlijk de strijd tussen haar en treien om dat stil te houden en tot het eind waar de jocht en de echte liefde vindt. Vet verhaal, hè? Het is een vet verhaal, ja. En het is mooi, dat is de film, omdat het zo'n prachtig verhaal is, zo theatraal, om er gewoon maar uit te pakken in alles, in kleding, in jacht, in decor. Eigenlijk zat de film ook is. Dat kan, dat weer natuurlijk in het begin van de 19e eeuw het toppunt van de erotiek. Inderdaad. Hoe krijgen de famkes van het dorp Safir dat ze dat uitstrelen in doosje? Nou, in het begin moet het natuurlijk even wennen. Dus het begint met een hele brave kan. En ik bezit je ze steeds meer een beetje meer in die rol te krijgen. En we gaan een hele grote lol. Dus vanuit die lol en dat plezier slagen het toch wel dat het steeds wat spannender wordt. En het wordt steeds mooier. Vinden we ons lastig, dames? Dat kan in het begin. Ja. Heb je een blessures hoor? Maar ben je van u wel? Ja. Spierpinen. Een blauw plak. Net? Heel blauw. Cerelies. The story is about love at the Moulin Rouge. I can't fall in love with anyone and make men believe what they want to believe. Dus dit is de Friese versie van Nicole Kidman en Ewan McGregor. Ja, dat klopt. Ja, dat ben wij. Ja, dat is het. Nou, Stim heel smoek naast de koor, maar in het verhaal gaat het net zo soepel, hè? Vertel eens. Nou ja, eigenlijk is het wel heel soepel, maar het mij net nou. Dus ik vind hem voort al leuk, maar ja, goed. Ja, en ik harek. Dus toch cijfers, dat is toch voor op mij wierst? Ik vreeg mij jongen of dat... Of het echt weer? Ja? Vanzelfs net.
Het viel ze echt. Christian. Ik ben een courtisane. Ik wil betellen om aan jou te laten met z'n leeuwen willen. I can't fall in love with anyone. Can't fall in love. Op je niet verhelen worden. Maar het leven zonder leefde, dat is verschrikkelijk. Nee, op straat leef je. Dat is verschrikkelijk. De leefde is zo krachtig. Het maakt het niet vrij. De leefde is een wonder. Leefde wint altijd. Alles is leefde. Oh, alsjeblieft, net hè. Alles is leefde. Van de leefde kist net lipje. Alles is leefde. Wat niet frustreren. Alles is leefde. Waarin een liekostij. Dat is de broer van Johan van der Veen, van Twarres, om het toch maar even te zeggen. Hè? Hoe zit dat? Zit je hem dat thuis in het bloed? Nou ja, hij de mem die kan bij de Ekbos jongen. En hij die doet zelf ook mee. Die speelt ook mee in dit stuk. En het zit dus inderdaad wel in de familie. Ja. Ja, toch wel wat. Ja, eigenlijk ben wij ook nog wat familie van elkaar in de theater. Ja. Dus ja, dat is achter. Maar we zijn ja, dat is mijn omke en de en paken. En dat is, maar ja. in ieder geval, we zijn familie. Een happy familie. Ja. En ik volg je heen. Ik volg je in my head and see. Hoe zit het met de ruggen? Als ik eerlijk ben, ik weet net hoe het precies met de jochten zit. Omdat, nou ja, ik ken er vanuit, het is natuurlijk wel een film, maar we broeken natuurlijk wel een script. Het is een basis. Dus er is in die zin wel heel veel verloren dat het, nou ja, dat het wel uw eigen maken is. En volgens mij zitten we net in de knoei met jochten bij de echte musicalfilm. De Frieske Moulin Rouge is nog te zien, oud mei, Sontje maart. En het rint als het spoor, alleen nog van de fjetje, er binnen nog kaarten.